We zijn hier vandaag te gast bij Golfpark De Hanen in Teteringen bij Breda. En ik ga een rondje lopen met Paul de Wilde, de baanmanager van Golfpark De Hanen. Goedemiddag Ferry. Ja, ik wilde jullie ons nieuwe golfpark laten zien en ook aangeven waarom wij vinden dat het golfpark zo bijzonder is. Oké, nou, ik ben heel benieuwd. Zullen we gaan? Ja. Zeg Paul, hoe is die baan eigenlijk ontstaan? Dat was een prijsvraag van de gemeente Breda om woningbouw te realiseren die je daar ziet. En een buffer, een groene buffer tussen het stedelijk gebied en het bosgebied, wat je achter ziet. Daardoor rijden we nu ook op een laan die publiek toegankelijk is. Het heet trouwens ook het Hanenstraatje. En die lanen die verdelen het golfpark in vier natuurkamers. En daar staan we nu op het kruispunt, dan zie je die vier natuurkamers. Het grasland, het parkland, nou, daar het heidegebied, bosgebied en zandverstuiving. Oké, okay. Nou, klinkt mooi, maar... Mogen we nu slaan? Ja, tuurlijk. Oké. Okay. Golfpark De Hanen is een mooi gelegen en gevarieerde baan met A-status. Greenfee-spelers zijn er de hele week van harte welkom en de sfeer op de baan is prettig. Zelfs als je met een cameraploeg de concentratie van spelers aan het verstoren bent. Greenfees variëren van 50 tot 60 euro voor 18 holes. En er is ook een pitch- en putbaan aanwezig. Zo. Best wel een gevaarlijke baan, zou je zien, Paul. Nou, zo erg is het niet gesteld, Ferry. Veiligheid staat bij ons voorop, maar hier worden de paters begraven die nu nog in het missiehuis wonen. En als hier een begrafenis plaatsvindt, zijn de oefenfaciliteiten, hole 1, driver range, allemaal gesloten. Maar weer een bijzonder aspect van dit golfpark. Zo, leuk maar... Neem je laatste hol niet heel erg letterlijk? Nou, dan zullen we naar hol 19 gaan, daar iets gaan drinken. Dat is de laatste hol. Oké, okay. Ja? Gaan we doen. Na het ballen kan je uitstekend eten in het moderne clubhuis. En het terras biedt een schitterend uitzicht over de baan. Golfpark De Hanen is te vinden in Teteringen, langs de weg van Breda naar Oosterhout. Daar is ook Golfschool De Hanen te vinden. Wil je meer weten over De Hanen? Ga dan naar www.dehanen.nl.